Hier moet het komen. Een zennepark van 25 hectare bij de energiecentrale in Burgum. Al 3 jaar is de energiecoöperatie van Burgum hiermee dwaande en intussen is de vergunning onvregen. Het moet een greenpark worden. Het wordt het eerste greenpark. Tenminste, als we vergunning krijgen van Friesland. Dat betekent dat het zinnepark minimaal 24% green bevatten moet. In deze situatie zal het 40% worden, omdat we het heel green moeten willen. En daarmee eigenlijk als voorbeeld stellen willen naar een hele grote parken. Wij vinden de energieparken die online worden, die alleen nog park binnen en alleen nog zonnepaneel, dat vinden we gewoon ergernis. En we vinden in feite het moet passen in het landschap. En je moet het landschap net mooi vernielen. Dus het moet gewoon bij de omgeving passen. En daar zeggen wij hier een komst voor. De energiecoöperatie wil voor 50% eigenaar wezen van het zennepark, zodat ook de burger er profijt van heeft. Ik Noord-Burgum sluit de boom. Dat wie ik een wens van de provincie en van de gemeente. Maar ik mensen van Jeesteren kent daarin mooi van. Wat het meeste eraan heeft is dat als wij 50% eigenaar binnen, krijg ik 50% van de opbrengsten. En die opbrengsten kunnen besteed worden aan de burger, aan de gemeenschap. Dat betekent in feite dat leden besluiten kennen. Als er dus revenuen uit het park komen, dan kunnen de leden van de energiecoöperatie kennen besluiten van de dorpen. Wat dat nou besteed worden kan. Dus dat zo'n doel wijzen kennen, dat wat leeft in de gemeenschap, kunnen wij daar financieel aan bijdragen. We zijn begonnen met joggen en op dit moment zitten we op een 30 leden. En inmiddels ben ik de eerste van Noord-Burgum die hun aangemeld heeft. Dus daar zijn we eigenlijk heel blij mee. Maar Safir is het nog net. Het moet nog wel via de rieën. Ik ben kwart 15 juni, dan hebben we hier een bijeenkomst op dezelfde plek met de rietsleden. En daar hopen we hun dus meer informatie aan te kennen. Het heeft al in een podium geweest. Dan merk je wel dat een hele grote rietsleden weten wel dat er iets speelt. Maar de details kennen ze net goed. En we hopen hun dus de komende tijd van die details te verschillen van hoe dat er in werkelijkheid uitzien gaat.